Een daarvan is personele houdbaarheid. We moeten zorgen dat we genoeg kundig personeel blijven behouden. En dat betekent dat we eigenlijk willen dat er een salarisverhoging of een inflatiecorrectie voor alle salarissen in de zorg plaatsvindt. Maar ook interessante opleidingen en dat we met elkaar nadenken over het bovenformatief opleiden van juiste plekken. Het tweede is dat we met elkaar eigenlijk inzetten op de integratie van cure en care. Dat ook de ouderenzorg verzekerde zorg wordt. En nu is het zo dat veel ouderen buiten de boot vallen en minder goede zorg kunnen krijgen die ze eigenlijk nodig hebben en waar ze recht op hebben. En dat is inclusief revalidatie, waar wij als ziekenhuis met een project mee bezig zijn. Het derde is dat we vinden dat er een integratie en uiteindelijk tot een fusie tussen het HOH en de IMSAL moet plaatsvinden. Ook om te zorgen dat de kwaliteit geborgd is, de veiligheid van zorg en ook schaarste middelen die we hebben, dus een accommodatie, personeel, dat we daar goed mee omgaan. En dat we goede uitwisseling van patiëntendata en arts en personeel kunnen hebben. Een ander onderdeel is bouw. Is eigenlijk dat we ervoor willen zorgen dat het gebouw snel afkomt en dat we zorgen dat er een goed stevig ziekenhuis staat. En in dat ziekenhuis dat er geconsolideerde zorg plaatsvindt. Dat we proberen zoveel mogelijk goede zorg op het eiland te houden. Zo min mogelijk zorg uitzenden naar Colombia, zo min mogelijk naar Nederland. En dat we blijven investeren in innovatie, investeren in ICT, in e-health oplossingen, robotchirurgie. En nou ja, zorgen we met elkaar dat we op het eiland zorg kunnen leveren waar iedereen behoefte aan heeft. En het andere onderdeel waar we erg op hebben gefocust is de zorg voor ongedocumenteerden. We hebben op dit moment een hoge openstaande rekening aan illegale zorg, maar ook aan zorg die we aan toeristen soms leveren. En dat we met elkaar daar programma's voor gaan verzinnen, heel snel inrichten om te zorgen dat mensen die zorg nodig hebben, die krijgen. Maar dat we daar wel op een of andere manier voor betaald krijgen. Ja, dat hebben we onder de aandacht gebracht en we hebben oplossingen gebracht om te kijken hoe we dat kunnen doen. En dat het zo min mogelijk geld kost voor de samenleving en zoveel mogelijk oplevert voor onze samenleving. Al zijn het maar kleine stapjes om ervoor te zorgen dat we nog steeds een hele goede kwalitatieve zorg kunnen leveren voor heel de zorg op Aruba, voor alle inwoners, alle bezoekers. En ik denk dat de verantwoordelijkheid van de ministers die er dadelijk zijn en de minister van Zorg in ieder geval samen met de zorgsector er ligt om daarvoor te strijden. En ik heb wel het idee dat men daar in ieder geval naar heeft geluisterd en ook iets mee wil doen. En uiteindelijk zullen we ze daar ook aan proberen te houden. Uiteindelijk is het natuurlijk een spel wat we met elkaar moeten spelen. En we weten allemaal dat we heel veel wensen hebben en dat er maar één pot geld is natuurlijk. Maar wij vinden in ieder geval zorg ontzettend belangrijk als onderdeel van het menselijk bestaan. In ieder geval van het welzijn van onze samenleving.